Hi, ik ben John Plautdietsch. Vandaag ik ben hier in Durango, Mexico. Ik heb hier vandaag een goede vriend, wat ik heb kennengelernt. Ik heb al goed rondgedreven en van verschillende dingen verteld. En heb al zeer schön gedaan hier. Ze noemen es Plautdietsch. En we dachten, we willen hier mal een video maken. Wir sind hier buiten, wir haben hier so ein schönes Wetter, das hat hier von der Olfen schon geregnet. Und diese Lied hier, sie sind hier sehr mutig für den Regen, sehr dankbar für den Regen. Und haben den Regen hier auch nötig gefehlt, auch einmal. Und so, hier sind wir saßen hier buiten und Schatten und feine makelige Wetter haben wir hier. Und wir saßen hier zu buiten und wir haben hier, zoals je kan zien, hier hängt een boom. Ik weet niet als dat vergint wordt, ze laten dat vielleicht een gewone boom, maar dit is een bijzondere boom. Ik heb ook al gewusst, maar wat het van boom weer, maar nu weet ik al wat het van boom is. En dit is een Fiejenboom. Stammt dat? Ja, Fien. Ja, ik bij mij is dat een zeer schöne vrucht. Op Englisch schrijven we jam merken verdoen en naar Plautdietsch schrijven we dan sapsel merken. Zo dat ja zeer schöne vrucht, sapsel van dat ja. Oké, zo dan doen ze even nog van deze vrucht sapsel merken? Ja, mijn vrienden hebben het. Oké. Ja. En du wirst vielleicht noch weten, wo ich hier ankomme daar. Dan op eens wordt je reed van een Fiejenboom. Dat mir dat onbekend weer, vielleicht, nicht? Ja, ik weet, du sagst een Fiejenboom? Ja. Ja, een Fiejenboom. Wir haben zo'n, zei ik. Okay, en ik wist niet, wat staat een Fiejenboom? Vielleicht was du sagen, du weißt nicht, was ein Fiejenboom ist. Vielleicht kannst du den auch, ich weiß nicht. Und dann zei das Onkel zu mir, ein Fiejenboom, like so was in der Bibel beschrieben ist. Die Bibel, die redet am Deutsch stehen von ein Fiejenboom. Und dann sag ich, hey, kijk, zo'n boom is dit. Zo'n boom heeft hier staan. Dit is een Fiejenboom. En dan werd ik opgericht en ik dacht zo, like, wat je, nou, ik dacht, zo'n weer te de Bibelstijd geweest. En nu werd ik aan. We hadden hier zo, van de eerste dag op de eer, op de wereld, waar we leven dan, hebben we nog zo. Zo, kost mal vertellen van dit. Ja, want we dan nu zijn dan wat is een Fiejenboom, wat daar wel. Dus echt het gaan, zijn er twee soorten. Oké. Deze soort, die deed van, nou zoals we dat waren hier in Mexico en waar we heel Durango, Mexico gewend zijn, vangt aan te drillen. En morgens dan krijg je die kleine vieren en dan en juni dan, dat was er plek. Und du redest von den Fien, das ist einfach die Frucht, nicht? Dat is de vrucht, ja. Willst du mal einen schmecken? Wir haben noch. Ja. Kijk mal, du. Ja. Zeg maar nou wat het is. So, das Dat ist der is het. Fiejenboom. Okay. Dit is de vie, dit is de vrucht. Wo moet je hier? Ik doe de opschalen. Moet je dat niet opschalen om jam krijgen? Dat niet. Dat bloos dat en ja, dat je snijden, dat je draaien, ja, en dan dat ze de keel. Okay. En op tom Jeruzalem eten, dan En dan doen we de opschalen. Ik wil hem mal aufschalen. En dan, ja, dat is moet opschalen. waar we mal den proeven. Ja. Voor mij is dat een zeer schöne vrucht. Maar du kan je mal zijn, ja, wat dat is voor vrucht. En hoe du die gleich, dat is een beetje bakkerij, weet je. Ja, maar aanwaren dat. Maar daar hebben zeer veel suiker als ik. Okay. Zeer veel zout. Zijn ze zoete dan, oder? Ja. Zeer zout. Nicht in zure Opel. Nou, dat is een beetje anders. So, wat das nu bloß mal aufbieten? Nu ik dus opbieten en dan jet boezig. Ving wel uit. Gleich, wo ich gleichen? Wow. Wat Dus- had die kindertjes bij? Dieses die so eine Stadtdaten bei Jüne am Jent zaten. Kan ik me soms diesen Baum mitnehmen? Ja. Like een oostje opmerken of zo? Ja, dat is zoals er gezegd wordt. Er wordt plus een oos opgemerkt en dan wordt er daar gezegd aan was.
Ja, dat is zoals dit huis. Wat is het een beetje zoetig, wat ik hier Ja, opneem? dat zo. So all dit, wat zal dit krijgen alles? Dit is plus zo... Dat is plus de vruchten, het vlees van de vruchten aan de kindertjes. Oké. Maar dat zijn duizenden kindertjes wat die een vieh heeft. Ja, het kan zijn dat. Dit smaakt je plus zo schijn. Ja, mij smaakt ook zeer. Ik glaube, ik wil maar zijn als wie du gleich nach Meier gaan en dan neem ik me nog wat vee met een huis. Oké. Ja, dat kan wel eens doen. En nu, wanneer ik zo zit, zoals ik te die zei, de andere soort vieren, ga ik plus hier. Want dat kan ik niet, dat je vielleicht bloos een vrucht. Te klein, ja, de hand, kinderen wil zijn maar dan blijven ze er. Lijken ze erop en zo, waar is het, hoe lang blijft zo'n vrucht koud daar? Oh nee, dat is niet, van de boomrieten daar. Aha. Langer zijn werk worden niet. Alleen als een werk. Aha. Oké. Zo wie het hier kan. En wel oud is de boom al daar? Oh, kijk je maar. Mijn ouderen hadden helemaal gezegd, vlees, wat we zijn, is tegen 40 jaar terug. Aha. En die deden bloos deze week een oors opmerken aan en dan had je wie, ik had het jaar zo vergeten, irgendwo in 9 jaar, dan had we een zware frost. En dan vroeg ik gelijk weg. Lijkt de vroeger ganz af. Ganz vervroren. En dan vond de fras aan te wassen. En wat? Nu had hij de hemel zo. Oké. Ook plus als de zware frost kwam. Ja. En wat dacht je dan, wanneer het zo vrieren daar? Dat moet ganz afvrieren daar. Wat dacht je, nu weer het alle? Ik dacht dat we ganz verbruikt. Ganz verbruikt. En dan zagen we dat als het is waar schijn wordt, dan kwam de Dan bleren kwam de ware op. op. Oké. En zo, zoals we al reden, dan, dit weer dezelfde, ja, krijg zo'n Fiejenboom wat in de Bibel is, niet? Ja, zoals ik dat verstond, dan is dit Krijg kraakzone. zo'n, we hebben een Geschichte in de Bibel, hoe wir den nog mal krijgen? Oh, van een Fiejenboom, ik denk dat zijn toch vielleicht en de 3 evangelien beetje, oder vielleicht an de Feier, ik moet niet naar zijn. Aber allemal in Matthäus Kapitel 19 gleich ist das? 19 vers. Nu heb ik dat nog maar recht gegeven. Ik wil mir dat helemaal hastig absehen. Ik glaube, ich hou den Vers hier eerst al. Okay, Matthäus 21 vers 19. Klein beetje aardig, ja. Aber, 21 vers 19. aber ich glaube, dass der irgendwo in der Bibel redet von dem Fiejenbaum, nicht? Ja, da zijn er veel steden maar. Ja. Ja. Aber hier wordt het hiervan reden. Dit weer bloß einfach dan als Jezus de stukje reden had gehad in de Farizeeën en tempel. Dan wie hij zo meiden, dan ging hij naar een olivenboom met zijn gingen tulp. En als hij nächste dag terugkomt naar de tempel, dan zit er zo'n boom door. Een Fiejenboom. Ja, een Fiejenboom, ja. Ik neem aan, wat han zijn smakje laten wil. Dan gaat hij door en dan zegt hij, wel hij eten, wel hij door vrucht plekken. En dan vindt hij door zelfs niet als bloos bleden aan de boom. En dan zegt hij, dorf niemals meer irgendwer van die vrucht eten. En dan verdriegt hij endlich zo boom. Okay, ich werde den Vers hier mal lesen. Ich habe den hier nicht auch. Matthäus 21, Vers 19. Und als hij den Fiejenboom omweg stonden zag, so dat is krijg van dat wat u reden deed, ging hij haan. Jesus, hij ging door haan. Aber funk saß nicht als Blätter daran. Ja, dat stammt es, die zijn deed. Dan zei hij te dem Baum, mag aan die niemals meer vrucht wassen. En door in de boom verdrie voet op een steer. Zo, de boom krijgt u verdrie, die ding weer. En zo kost zijn, kijk je maar, als zij is, en Johannes gaat dat lezen, zei ik, mijn vrede heb ik kunt, en mijn vrede heb ik kunt. Zo, daar heeft ons alles gegeven
wat hij ons geven kan. So wenn wir dann wieder lesen, dann müssen wir dieses dit sein. Die Bibel die sagt, die Kraft, wat Jezus van dood opgewekt hat, die geeft ik jullie. So, en ons mensen is ook een grote maat aan onze wereld. We hebben een grote kracht wat we hebben. Grote kracht. Ja, en zo staat, ik ga vertellen, zo je dacht, die wordt niet zenuw genutzt. Die wordt niet zenuw ongewoond. Nee. Die wordt veel moed, vielleicht können wir sagen, vielleicht nicht uitgeleefd wat du wirklich wil zijn. Mijn vader zei dat ik hier kan aankomen, besonders eerst die gaan leren. En dat verder ik ga nog hier tot een video merken. Ik vroeg die en die weer goed waarlijk dit op vrij me zeggen, weil die nog wirklich bedanken dafür. En ik geloof ganz rein, ik wil me nog een Ost hier mitnemen, een Fiejenboom Ost, en dan wil ik mir den Tisch zaten. En dan moet zijn, wanneer aankomen worden, vrucht eten, bij mijn huis. En zo. En ik wil nog een klein beetje teruggaan naar de riesen, naar de kracht wat we hier hebben, wat we zijn daar, wat Jezus doet in de boom daar, de boom te verdrieën daar. So, ik geloof ook werkelijk de kracht voor al die wat in Jezus zijn, wat Jezus aangenomen heeft, ganz besonders, wat aan God die kracht geloven. Ik geloof die kracht, die kan in ons ook bij zijn. Maar wat geloofst du? Ik heb werkelijk de kracht beleefd. En dat is zeer veel waard. Zeer veel waard. Onuitsprekelijk grote kracht is er. Dan ik heb van die kracht, dat zijn meerdere wat ik dat erleefd heb. Maar anyways, yes. Du is van die had hier zijn. Du bent hier zeer welkom. En een tijd daar waren ze. Ja. Ja, wel mijn vader en zo. Ik wil ook te die zijn, wie immer dat hier en daar, wanneer dat zit, deze video krijg ik nu. Ik merk die moed. Wanneer Jezus vielleicht nog op ons niet gaat, geeft die leven naar Jezus. Dat is zoveel, we kunnen immer waar zijn, de kracht wat Jezus ons geven dat. En waar we dan kunnen met Jezus op gaan in dergelijke leven. Dat is plus onuitsprekelijk veel waard. So, ik merk die moed en wanneer al Jezus kan dat, merk ik die ook moed. Geef niet op. Wanneer verder wordt, ze denken, like, wat houdt dat aan, dat leven, maar wat houdt dat alle aan? Dat leven merkt vielleicht geen zijn, of somewhat. Ik merk die moed. Blijf in Jezus, wens dus een grote kracht. Wat dan in die is, wanneer Jezus has. So, wir wollen das hier schließen. Vielen Dank schön für mir diese Geschichte auch vertellen. Bitte. Ja. Und so, ja, vielen Dank schön. Ich wünsche Ihnen alle Gottes Segen und einen schönen Tag wieder. Bis zum nächsten Mal. Bye. Bye.